star, but who could foresee the fall? Maybe it's time to decide what to do with the fact that it happens to us all. From time to time it all comes around, and no one knows the end. We're all building bridges slowly, tearing them down fast to start over. Ik weet niet of ik jullie kennen, ik vind. Het derde leerjaar. Waarom met brillen, even brillen met achterhoofd nu. Waar zijn die tijden? Waar zijn die tijden? Ja, moeilijk, weet je het? Het is waar, het is waar. Ik weet eigenlijk niet wat we zeggen. Hey broer, het is Alex. Laat ik zeggen, today is your big day. Ik ben doodgelukkig dat je op dit punt in je leven zich komen vindt. Echt waar. Desiree kan er echt een betere vent wensen dan u. En ik kan me eigenlijk echt een betere maat wensen dan u. Ik weet nog, de avondjes dat we hier thuis, de nachtjes dat we hier thuis bij mij risk en zitten spelen. Tot 4, 5 uur, 's ochtends. Dat was eigenlijk echt het beste. De reizen die we samen gemaakt hebben. Pisa, Kroatië. Ja, het was een droom, kerel. En nu is al een nieuw hoofdstuk in je leven. En ik wens u echt het beste, kerel. Echt waar. Weet dat ik je hen zie. Hey Jazzy Boy. Nooit gedacht dat je als eerste van de bros een stap in het onbekende ging zetten. Maar Jazzy Boy, we zijn wel van één ding overtuigd. En dat is dat jullie relatie samengebracht en geïnspireerd door God is. En dat is voor ons als uw dichte vrienden zo fantastisch om te zien. Ik hoop dan ook dat je in uw huwelijk echt het beste mocht beleven samen met Desiree. En dat jullie een leven vol liefde voor elkaar en vol verbondenheid met God mogen beleven. Als ik denk aan Jasper zijn er wel een redelijk aantal momenten die terug in mijn gedachten komen. Een van de beste was bijvoorbeeld de Viking Run. Met een groep maten helemaal opgepept worden om dan de fysieke uitdaging aan te gaan. Goed vuil te worden, teamwork nodig te hebben. Ja, toch wel een paar mooie eigenschappen van Jasper komen hier aan bod. Een vriendschap die heel belangrijk is. De uitdaging en het avontuur opzoeken, doorzetten, de dingen die je graag doet. Ja, dat is Jasper. Jasper is in een beestige maat. 7, 8 jaar geleden en we gingen op kamp. En ik zag niet eerst Jasper, maar ik zag zijn nicht, Tine. En ik kende niemand en ik liep daar naartoe, denk ik, want die twee hadden de grootste mond van heel die groep die daar stond. En ze zeiden van, Tine zei van Jasper, en zei ze waren broer en zus. En dat heeft mij een week geduurd om te weten dat het eigenlijk niet mijn nicht was. Zo heb ik Jasper leren kennen. Als een eerlijke, brave jongen. Jasper geworden. Ze zijn een top kerel, hè. Zoals hij aan het Vlaams zeggen. Dus koning. Jasper kan zo van die momenten hebben dat hij zo ineens naast u komt zitten en eigenlijk maakt het niet uit wie dat is. Ik kan wel kennen hem of niet. En in één keer begint u zoals zijn levensverhaal te vertellen. Ja, dat kwam zo plots en dan komt hij naast u zitten en dan woont hij in één keer een keipersoort mee te babbelen. En dan vertelde hij echt alles. En ja, was altijd wel boeiend. Altijd zotte verhalen. Maar dat was wel chic, die kon zijn eigen zo ineens opensmijten. Ja, dat waardeer ik wel. Ja, waar leren wij Jasper kennen? Wij leren Jasper kennen op de school met de Bijbel. De Ark. Het zesde leerjaar, vijfde, vierde? Vierde, eerste leerjaar. Eerste, ja. Profiteerde daar wat van? Ja, absoluut. Huiswerk. Lachen. Schaterlachen. Gieren. Brullen. Tuurlijk. Wel, ter herinnering aan Jasper, die ons heeft achtergelaten, hebben we met de broze een nummer geschreven. Ik noem het liever een ode. Een ode aan Jazzy. Jazzy. Ook wel voor de vrienden Jazzy Boy genoemd. Jazzy Boy. Jazzy Boy. Oké. Jazzy. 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 Oh ja. Jazzy. Jazzy. Oh Jazzy. Oh Jazzy. Oh Jazzy. Jasper, broeder, zijn maten, ga je mij nu echt voor een vrouwen verlaten? We waren broeders, we waren andere moeders. Altijd samen feesten, gelijk de beesten. Niet tijden zijn vervlogen, zo echt niet mogen. Je ga je nu binnen, maar weet dat ik je ga vinden. Gewoon nu en korren, met Daisy te horen. Maar als je mij nodig hebt, weet dat ik voor je blijf. Ik zal er altijd voor je zijn, je blijft me zwin. Het blijft zijn zwin. Het blijft zijn zwin. Het blijft zijn zwin. Jazzy. Jazzy. Oh, Jazzy. Jazzy. Jazzy.